Er komt een nieuw DNA-onderzoek in de zaak Vaatstra. Zo'n snijn is er een nieuwe wet dat ook familieleden van de dieren in de databank van het NFI mee opspoord worden kennen. De 16-jarige Marianne Vaatstra werd in 1999 bij Vinkleerster om het leven gebracht. Bij een ongeluk op de Poptawei in Ljouwert binnen vannacht 2 mensen om het leven kwamen. Het gaat om een 22-jarige bestuurder en zijn 23-jarige passagier. De beide Ljouters vliegen uit de bocht bij het Christellik-gebouw. Rekken een BM en kwamen in het wetter te lanen. Fietsenfabrikant Axel Groep op het Jereveen wil het verneemde Rally Cycle Limited overnemen. Dat bedrijf had fabrieken in Engeland, Amerika en Canada. Daar werken zo'n 430 mensen en er waren vleeniers zo'n 850.000 fietsen verkocht. In Ljouwert moet een groot wetterfestival organiseren worden. Dat is een van de onderdelen van de plannen die het van de morgen presenteren binnen door de Stichting Culturele Haatstad. Ik wil de organisatie beziekje de Special Olympics naar Friesland te krijgen. Het wordt de komende dagen wisselvallig, met uit en terug Rijn. Het is koud, met temperaturen tussen de zon en 9 graden en in de nachten temperaturen om de 1 graad heen.